Eens ordinair, altijd ordinair, de familie Hazes is niet meer te redden. Ditmaal liggen ze met elkaar overhoop omdat André Hazes junior de naam van zijn moeder tijdens een of ander optreden min of meer als synoniem heeft gebruikt voor een haasterretje er. Ze was direct helemaal over haar toeren en haar mediabestigido den aantrekker viel André keihard aan op tv. Wat vindt André van de ontstane ophef, wat een beetje fout is gegaan met het filmpje van Breda. De band is er gelukkig, dus die kan het beamen. Mijn vader heeft een liedje en dat is een vriend en dan zing je, hielp ik je daarom uit de goot, en dan zingt het publiek, uit de goot, ha sterretje er, legt hij uit aan Show Maar, zo vervolgt André, mensen vinden dat altijd een beetje spannend om te doen, of ze daar goedkeuring voor krijgen om dat te mogen zingen. Dus van tevoren pep ik het publiek op om dat te roepen. Ik vraag ze, roep eens ha sterretje er. Dan moeten ze het herhalen, dan hebben ze het gehad en dan kunnen ze het in het liedje heel hard doen. André maakte er flink wat werk van. Ik moet dat woord uit mensen trekken, snap je? Het is altijd voorzichtig K-sterretje thee of verdomme of zo, en in Breda was het zo dat er een man vooraan stond en die riep het meteen, vanuit zijn tenen. En toen, ik ga met het publiek om alsof het mijn eigen vrienden zijn, altijd. Mensen weten dat als ze naar mij toekomen, dat ik alles zeg wat in me opkomt en ik zit achteraf wel op de blaren. Als een vriend dit tegen mij zou zeggen, dan zeg ik: Ha, sterretje er? Hoe noem je mijn moeder? Voor de grap, dat is wat daar ook gebeurde. Wat daar precies grappig aan is, is onduidelijk, maar kennelijk is dit in de vriendenkring van Andredes een dijekletser. Natuurlijk nooit met een kwade bedoeling naar iemand toe. Wat vindt hij ervan dat Rachel en Guido er dan zo op aanslaan? Ik weet ook dat ik de grap kan maken, omdat ik uit dat nest kom en de humor weet die wij thuis altijd hebben gehad, dus ik weet dat dit niet zwaar ligt of zo, snap je? En dat was het gewoon. Voor de rest was het niet meer of niet minder eigenlijk.